Ja, er zijn er weer twee, maar dat zijn de Liedjespieten! Yeah! Gaan we ook een liedje zingen, Liedjespiet? Ja, je ziet het aan mijn muts waarschijnlijk. Hé, hey, dat is mijn muts. Oh nee. Ik ben er heel blij mee in ieder geval. Het zijn hele mooie mutsen. Zit die nou ook een beetje vast of zo? Nou, dat blijft vanzelf wel zitten. Ik ben er bovenop gaan zitten. Kan met, dus, kan met klittenband, heel goed. Heel goed, ja. Heel en goed. Maar kijk eens, het zonnetje komt door. Punaises. Daarom. Lekker. Als jij er bent, Liedjespiet, gaat vanzelf de zon schijnen. Daar gaat het om. Heerlijk. Het lijkt wel zomer. Ja. Hè? En we hebben het ook aardig warm. Maar dat zijn we wel gewend, hè? Ja. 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 Zo leven wij dagelijks. En weet je wat wij doen als wij het te warm krijgen, eigenlijk? Als een Piet het te warm krijgt? Ja. Nee. Weet je waar we van houden? Nee. Waar houdt u nou van als het lekker weer is? De zon staat op het bolletje en... Voor mij is dat heel eenvoudig. Nou? Dan ga ik een ijsje halen bij Luc Blok. Precies! Ja. Ja, jammer dat hij hier niet is. Luc Blok is er wel, maar hij doet alsof hij Luciano heet. Luc Blok. En Luc Blok heeft heel speciaal Sinterklaas-ijs. Dan moet je, zou je zo vriendelijk willen zijn, Luc Blok, Luciano, om even te komen uitleggen hier wat voor smaak en ijs jij nu op 6 juni hebt gemaakt. Oh, hij gaat het doen ook. Ik denk dat hij het gewoon lekker laat zien. Ja, hij gaat het zien. We gaan het proeven. En nou denk je misschien, dan krijg ik sinaasappel-ijs of vanille-ijs. Of pepernoten-ijs. Nou, dat is wel. Speculaas-ijs. Ja, dat is ook. Oh, ik ga erover kwijlen. En marsepeinen-ijs. Oh. Ja. Of schimmel-ijs. Schimmel-ijs. Hé, hey, Luc. Nou, nee. Wat is dit? Dit is marsepeinen-ijs en speculaas-ijs. Yes. Zo. En wat heb je nog meer voor leuke Sinterklaas-smaken? Melkchocoladeletten-ijs. Zo. En worteltjes-ijs. Nee, ik zie geen paardjes. Hooi-ijs? Had gekund, maar ook niet. Maar wel chocolade-ijs. Wat is het? Speculaas-ijs? Marsepeinen-ijs? En is dat allemaal alleen voor mij, Luc? Als u dat wil, ja. Maar als je wilt delen, mag je ook delen. Ik hou niet van delen. Sinterklaas is dat. Ik hou niet van delen. Dan heeft iedereen pech. Laten wij ervoor een gezellig liedje bij zingen. Geef me ijs, geef me ijs, geef me lekker ijs. Geef me ijs, geef me lekker ijs. Geef me ijs, geef me ijs, geef me lekker ijs. Tijd om te genieten. Straks met z'n allen naar de zee. De bikini gaat ook mee. Wat een warme, hete zomer. Oh, heel mijn lichaam wordt verwarmd. En door de zomerzon omarmd. Geef me nu waar de zon vraagt. De temperatuur die strijdt. Smaakt het ijsje goed? Ja, ik moet eerlijk zeggen, ik vind dat jullie wel heel erg 6 juni spelen. Heel erg een beetje een klappen voor wat hier allemaal gebeurt. Hoe vonden we dit fantastische ijslied? Zo kennen we elkaar weer.